Je gaat gewoon door. Ik heb één keer gewoon bijna mijn spier verrekt in mijn tong. Gewoon, ik had zoveel pijn. Maar dat maakt niet uit. Tot het klaar is. Ik word graag gebeft. Gadverdamme. Nee, helemaal niks. Ja. Tonk. Ja, wie niet? Ik bef graag. Wanneer ben je voor het laatst gebeft en wat vond je ervan? Oh, zo goed. Ja, was goed. Ja, gisteren weer, gisteren. Oh goodness, I really feel like an archaeologist. Nou, dat zat alweer even geleden, maar dat was wel lekker. Wanneer voor het laatst? Ja, dat is 1913 geweest. Oh, wow. Sorry. Sorry, 1913. Geen actieve herinnering ervan. Ja. 3 maanden terug of zo. Ga ik die koptelefoon pakken of niet? Nou ja, een paar dagen geleden. Mm. En dat is altijd goed. Nou ja, gewoon bij iedere vrijpartij. Laat ik het ook maar zeggen. Ja. En dat was voor het laatst? Op zich. Elke zondag. Nee, maar gewoon bij iedere vrijpartij. Ik denk dat daar gewoon wel er gewoon echt helemaal bij hoort. Beffen met vinger erin of zonder? Doe mij maar zonder. Allebei. Maar je moet wel de handigheid in hebben. Ja, ik vind allebei oké. Met of zonder, het maakt me niet uit. Zonder. Ja, alleen tongetje? Ja, ligt aan de situatie, hè. Oké. Okay. Kijk, iedere dag biefstuk is ook niet alles, hè. Nee, dat is hetzelfde idee. Ja. Eerst zonder, dan met. En jij? Nou moet ik. Het liefst zonder. Wel de whole package. Kom op. Ja. Ik denk allebei. Is fijn. Ja. Het is een combinatie. Allebei? Ja. Maar het beste met erin. Wat is jouw beftechniek? Oh. Ja. Die kan ik dus wel beantwoorden. Ja, ik zou zeggen, eerst een beetje door me heen. Een beetje kusjes geven, een beetje likken. Combo is het beste. Als je ook gewoon zorgt dat je je vinger erin stopt. En dan gewoon naar de klit. Misschien ook een paar vingers gebruiken. Rondjes, gewoon rustig aan beginnen. Een beetje druk zetten met je tong wel. En lach gewoon zo door. Het beste is dus sowieso de combo, met vingers erbij. Want ja, de G-spot moet je ook even aanraken. Dan gaat een vrouwtje wel goed op. Een beetje open houden, rustig beginnen, een beetje druk zetten met je tong. Ik ga meestal voor gewoon cirkelbewegingen. Kan het ook wel afwisselen. En ik vind het ook wel nice als je zo hun benen pakt en dan een beetje gaat schuiven. Want dan schuren ze ook al een beetje tegen je tong aan. En uithoudingsvermogen. Doorgaan tot het bitter end. Maakt niet uit hoe lang het duurt. 2, 3, 4 uur. Je gaat gewoon door. Ik heb één keer gewoon bijna mijn spier verrekt in mijn tong. Gewoon, ik had zoveel pijn. Maar dat maakt niet uit. Tot het klaar is. Wat vind je leuk aan beffen? Ik vind dat een toevoeging aan het genot van de vrouw. Tenminste, dat zij dat ook vindt natuurlijk. Laten we dat even voorop stellen. Maar meestal vinden ze dat wel. Dus een vrouw wordt over het algemeen graag gebeft. En ik doe dat ook wel graag. Ja, gewoon hoe die chick helemaal gek wordt. Ik ga ervan uit dat je wel confident bent over je befskills dan. Ja, redelijk ja. Ja. Wat vind je er niet lekker aan? Het hele idee ervan. Nee, ik snap het van jou. Ik wil gewoon iets in mijn mond, niet tegen mijn mond aan. Nee. Geen plat oppervlak. Nee. Vind je roer? Wat ik niet lekker vind aan beffen. Ik val niet op fucking vrouwen. Dat vind ik er niet lekker aan. You can fuck off. Ik heb zeg maar bij vreemde dames. Ik heb gewoon altijd het gevoel van. Yo, ik weet niet wat er beneden bij jou allemaal aan het stoven is. Ik weet niet in hoeverre je jezelf verzorgt. Voor mij is het gewoon niet zo'n grote sensatie als het voor de meeste mensen, de meeste vrouwen is, denk ik. Nou ja, niet de meeste, maar ik heb bijna geen enkele vriendin die zegt, nou, dat vind ik echt niks. Ja, misschien is het een beetje oppervlakkig gedacht of wat dan ook, maar dan heb ik toch het idee van een vagina is inwendig. En ik denk dat daar toch wel echt zorg voor gedragen moet worden om dat schoon te houden. Hoe word je graag gebeft? Met de tong. Oké. Nog andere handelingen die aan toe meer waarde kunnen betekenen voor het ultieme, de ultieme ervaring? Ja, met tong en met vingers. Er zijn er heel veel verschillende manieren dan. Gewoon lichtpositie, gewoon lekker relaxed. En dan laat ik diegene gewoon lekker het werk doen. Ja. Nee, stop. Mag ik de microfoon opdoen? Nou, ik vind dit best wel heftig hoor. Om het
zomaar te zeggen, vind ik het nice als het een beetje van beneden naar boven gaat. En dan niet te snel, maar gewoon op een mooi tempo. Heb je je eigen vaginale vocht wel eens geproefd? Ja, hoe moet dat smaken dan? Heb je dat niet gedaan? Het is zoet, oh, over het algemeen. En wat vond je ervan? Nou, niet dat ik denk, oh ja, meer. Maar het was ook niet vervelend. Nee. Ja, tuurlijk, ja. Maar dat is heel normaal. Als iemand daar beneden bezig is en hij geeft je een kus, ja, dan is het de same. Ik heb het niet bewust van, oh, nou laten we dat toch eens even erbovenop gooien. Nee, dat niet. Maar ja, goed, ik kan ook moeilijk zeggen van, hey, wil jij eerst even je mond afvegen, terwijl het mijn eigen shit is. Dus ja. Nee, ik heb dat wel eens op mijn... Dat vind ik heel naar klinken. Kan je ook squirten? Nee. Als je het goed doet. Anders moet ik het er zelf bijbrengen. Kan ook nog wel, maar dat duurt wat langer. Nee, dan liever niet. Als het goed gestimuleerd wordt weer. Ja, tuurlijk kan dat. Handdoeken erbij. Nee, is nog niet gelukt. Weet je wat het is? Ja, ik weet wat het is. Oké. Ik geloof van wel, maar niet dat het dan... Dat ik dat zeg maar opwek of zo. Geen idee. Nog niet meegemaakt. Ik zou het echt niet weten. Echt? Ja, mensen zeiden dat vroeger al en dacht ik echt van, what the fuck is dat, weet je wel? Nou, dat heb ik maar eens even een beetje onderzoek naar gedaan en dacht ik, nou, dit is mij sowieso nog nooit overkomen. Nee, anders weet je dat ook wel, hoor. Ik moet zeggen dat ik ook heel veel standjes weet ik ook niet. Als mensen zeggen, ja, weet je wel, dit en dit. Ja, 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 ja. En dan ga ik, dan denk ik, ik ken dat helemaal niet, ik heb geen idee. Nee, ik ook niet zo. Jullie hebben zometeen 20 seconden de tijd om zoveel mogelijk seksstandjes op te noemen. In 3, 2, 1... Start. Zoals dat neuf. Gewoon 69. Ja, dat is die. Ja, en dan 68, 67, 65. Dat telt toch gewoon zo door? Ik weet het niet. Ja, nou, dat is van de Kamasutra gebeurd. Kamasutra, ja. Nou. Hoe heet dat nou allemaal? Weet ik weet het ook niet, hoor. Doggy style. Oh, doggy, ja. Dat was hem. Oh, doggy style, ja. Like. Subscribe of comment op deze aflevering of een van de andere. En abonneer. Wat?